Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Ade ajuru sayu eluku a video. Atu media ADM TV. De tapastrati. Lek voor sabida udene ina jari voor verkiezing 2025. En dan lek fire sigba ude ja hutak nanga de barada tapastrati. Mister, ja man. Dodo, Faka, Alasan Shute, Five Sayari, Bades Mawadi, Bades Mawadi. Alas Mawadi, Mamoriso, Mashwit, Mambo, Yari, Alas Mahamilekar, Alas Mamoriso, Mashwit, Yari, Visco, the Whisper, the Whisper, and the listener. Nakruto alam alabing binekar. Pumili alamal in het groot. Ja, udoro ina verkiezingsjaar. Ja, 5 jaar tak udoro ayari oppo fa verkiezing dodo. De 135 voor Safari Dr. Sani. Dorigeri na kontra ja. Dr. Sani na kontra ja. Na jari to verkiezing de 135 of 136 of 134. Hey! Finale. Champions League. Maar oké. Aankopen en verkopen. Ja. Uno kan begin het eerste interview in Ayari voor ATM TV nanga dodo. Dono taki voor acclamatie voor a voorzitter voor NDP, a leider, a legend, baas, day, papa. 5 en Wel, Nina mag liggen voor Mina Bego. alles omvattend, alles op. Mina Bego. Ja. Maar misschien alles op TV, alles op TV. Abi kom abi druk. Met 400 stalen dat Mina absent voor. Mina een privy. Matak ni beli alasan jika ada mam nom beri sosial tak. Debo duso panas madren. Mensen doen mensen pijn. Dit minimum beri bitaki afvallen sama soort. Voor de teken amaso. Dat allemaal voor la selibi tak zoals. Minimum beri tak is maar sam voor in amane. Es don kring amane. Minimum brevi, tak come mantro milionaire tak pamanu dat de mane to do. De tak ni kate. Minimum brevi keer ki master betak. De mane is makkelijk van zo'n straf af. Dan ben je Minimum brevi tak kwa keer ki master vergeven. Tanga man de straf de tak van ma. Ook schrijven. Vergeven zodat mensen je weer kan vergeven. Maar tanga man de straf de mij haar. Tanga man de. Om mij is door krijgen. Na door de man te doen. Maar wat de liefde tak spel gesma. Dus je takke ama offeren ze even. Ai, trama roof tapamane. Toch gaan mij krijgen na man gereven. En die allemaal wanted. We vinden volop nog op konogama. Want anestibet tegen die alades aan dat ik en dat die den voor anestibet. Eigenlijk afvolop Nobel los tamamo. Nanga ala bon sama befide. Madame de. Dan ze tegen de postologie. Zo is het altijd. Doodgaan, dan pas is mijn lobby. Wie zei dat je denkt, we want een small lobby. En om eens maar samen te doen, hypocrita. Door de man met allemaal positie, trama rood, papa mannen. Trama om met biggie, om met biggie santa, papa mannen, afvallen.
Dat is een volk Isari. Dat de massa op de bigi Santa Pamane. Pre-Sari, maar het want de man breedte. Dus hij afbouwt. Dus bijna met hem lukken. De no wana partij behoort schrijf bijna naar familie bouwt. Hem lukken het systeem. Maar een partij en een familiebouters toch? Meneer bedoel je zo leuk van je chef. Maar na de man na astof te ver. In respect des ma fama. Maar in is het zo dat ik na in bel fat afro disira. Suma sa roko ga contre. De ma e bahanda sila. Maar suma sa no do leg ja contre. De mai open wala. Ama mag vrij herde. Ama mag du sa wani. Ja, vast aan mijn congrega. Uno loco. Dat met me taki. Maar ook is des maar bakken vind ik loco. Maar ja, toch was het. Cuma. Toch iets toch was het. Ook is des maar. Trouw ik iemand met. Heb ik juist helemaal met pampangen. Dan toch iets toch was het. Ook is des maar. Je hebt vier dat die. Nee, maar trouwen money. Nee, maar ab money. Dus je moet zomaar op money aan regering of VAP? Is een blokhandelaar. Een blokcriminele moxiehandelaren. Dus je bedoelt kapitalisten? Die niet, maar van de kon naar de kapitaal. Dat met elkaar de maso. En alles mag ook in dat nemen. Na maar san furlanti, san pa furlanti, grandpa furlanti, na te penga lashman na de sreman das doen. Dus je tegen me dat kan nodig mij voeren. Dan maak de man wel op bouta. Bouta no beetje de kaston. Maar die bouta beetje grade dat wat beetje voet op man en dat sakama per. En na egisma sama vertrouw doasan dat nangama. Oké, maar hoe zit dat hier? A president, de familie Koyere, de president, Gweli Bakondre, ondanks zo'n biggie staatsman, we beri. We zien nog naar beri, maar taki gewoon vast, taki voor sympathie. Maar je Gweli Bakondre, vijf en aan dat. De man alles met politiek is van een politiek, maar de man wisma. En de politiek de metre, de man wisma. Is hier Rusland naar beri? Zo'n biggie voorzitter van. Ja, want we conta papis dati, we conta papis dati. Dat is mama man. Waka na de politieke partij. Dat toch niet zo beschreven met de smasita ai. Maar de man zwak in politiek, de man zwak in den broko. Dat de man komt vrij politiek is. De man communiceren naar een color. Mouta wang. Dus man las mo bigis sali. San problem makas man na de bigis man. Na de 40 Japanis de 40 police las. Je hebt je sirade verloren. Nou, als we nou komen op die. Tjana, je bent vrij. Maar Libi. Je ziet mij met wat we gaan komen op. Tjuma. VAP. De man na voorzitter van de man staat in de 15 zetel met de Benakba. Kulai money. Na de tramau das trafo. Gaan we naar verkiezen. Mereka mina reality met taki. Nou man op pad verkeer. Maar zo met die demo. Die demo met Maar de mij hoort onder ons toch? ja, maar anolik die demo bij een keer bouwta. Nou de mij doen gewoon lekker, gewoon lekker. De man voorra contract bij Ramdin. Matura. Yogi. Babren wane abrela wa fane. Gayadin. Adati. Maar Gayadin gewoon, adit Ja, dat na camouflage dat amango look even naar bouwta dom echt in nakisi. De man die ziet, ik denk de man een politicus. De man een zware drugsdealer, zware handelaar. De man een spannende joh, de man een handelaar. Dan met deze man. Is hij VAP bouwen of zo? De man een handelaar, man bouwen of zo. Giwa portis mama om een appartement voor euro.
Ik denk aan mij loop bouw of zo die pontisma, daar maar voeren contre money bouw om mijn appartement Jurgi Blakama. Hoe dat? Hoe dat? Nooit via via bouw of zo na contre ja. De mag komt een appartement voor Jurgisma. En van man bouw een project, zo moet je een appartement van man. Dus dat na strategie. De maar slim. Ze zijn slimme rikken. Ze zijn slimme dieven. De man is foto papieren. Luko. Lanti na de twagi moro. Lanti na bes moro. Lanti yor voor de man. Kisi voor de man amakti. Alla gaswago de man. Alla de olie tank voor de man. Dus daarom ik liever. Maar mijn wacht op elkaar verkiezen, welkom. Omdat we op NDPO wint Biggie. West ik wat dan? NDPO wint Biggie. Oké, maar even look aan organisaties organiseren, aan activiteit rond ADD, aan crematie. Vijf in een organisatie. Een soort zin, ik vind het bon, maar min de in een alternatie, ik was niet daar. Nee, dat met dat maar je volgt als aan niet, toch? Wauw. Je bent moskrekkie. Je bent moskring. Alle de VAP'ers, shake. Zo zeker ben ik. Nu de man bere kot de man. Maar de man komt tegen NDP pakken. Want we gaan het verkiezen winnen. We gaan voor 30 zitten meteen. Maar jullie moeten geen grappen maken. Je moet voor 30 gaan. Je moet mensen motiveren om voor... Je moet voor NDP stemmen. Als deze mannen terugkomen. Komen of de familie Pakasani. If de man die komt bakken. Hey! Anders saleren. Maar vast van je taki, dat efficiëntie bakken voor kiezen dat NDP go ook samen naar VAP. Oké, na sandat mi wil aan takken, maar mi no aan takken. Mi no aan nak mi eigen spotso brok, dat ga ik zo op en donder geven. Ino kan rokken na nga sreg man sakir, jongen. Ino kan rokken na nga man san Belfort steen keer, jongen. Die bouwt alles af voor kiezen met G Belfort. Waardoor je pas van mijn champagne. Het is verschrikkelijk, niet zijn allemaal te bakken. Terug bouwt bij hoort bakken die de man. Bouwt hoort bakken die de man. Toch de man wakker bakken man. Kira man. Oké, dus Ushitaki bouwt libi wat tranga organisatie abaka. If we look at Aheri. Fasifa, Asan City, Fago. Dus nou een stabiele organisatie buiten Selibabaka. Is dat beter? Oké. Ik ben lobby. Opkomst, Soedensma. Ja, dus maar zo. Dus hoe wacht je naar je stad begraaf? Je naar iemand zegt ten kande je beri. Nog pre naar grondtapo. Hij was het in tijd. Kande je beri. Zo vreed, joh. En overheid, nou waarheid met Sorama. Want amateur, niemand kan dit met stad mevrouw. Wie ben jij Ramdin? Kande je beri iemand kassep in tank. Zomaar naar Ramdin voor de kassatati. En next man een lobby. Meneer Ramdin, hoe kom je precies? Wat heb je voor Suriname betekend? Jij gaat in een septiem tank begraven worden, meneer Ramdin. Zo zeker dat niemand kan achter je lopen. Niemand is gek om achter Ramdin te lopen. Nou, maar ook een bepaalde man staat. Ja, samen doe je naar de Ramdin nooit kunnen doen. Zo zeker ben ik. Je nooit nog doen als je een potis, maar yo, look bij guess wat hij raakt. Look om een Ramdin kase. Hier prololo, hier pessimist dat jou wat hij raakt. Nee, dat niemand gaat niet met staat eer begraven worden. Jij gaat ook niet met staat eer begraven worden. Je gaat in een septiem tank begraven worden. We doen tomse in a kondreja. Sa je doet in a kondreja. Suma gi suma bigi pas suma gi ya doa. So sa je beteken in a 5 jaar dit stond op meneer Ramdin. Sa itu di wan poti was ma
Want ik denk die maar hoeft drasa data. Ja. Nee. Suma best dat hè. Abende no voor Maar best takruman in dus van zo'n mes stemt die dus pita atiman. Slik kan ko stem bitjan. Look van man tak van man. Niet pas een samenwerking op hem nou tak zo veel. Dan man san pa voor akondre zorga man. Furu se na mangwa Amerika tak luko sa may tak fen patak uye sitranga. Tak we wakabaka man. Eba ma egi tisama purete koko etak sofama. Da jule kwa don blaka boy. Da je go stem gama. Nana yusra su kapina na onkir bauta. Look sama chita for man. My father is break, my father is amane yoko uit is sama lafu. Uit is jalla. Alafu van mana. Mo piren tipi ma hij lacht niet. Ala piren tipi aan me lafu. Sama lafu. Isi ame lafu, ame pier en tipi man en lafu. Ala pier tipi aan lafu. If you check tak voor you, dat toch afvallig ik 20 zitten naar afvallig stress kapina. Give me. Niet want dan na say de man dat als een select beer man. Zo lukken me lukken maar visie, mama lek ramdin, kayadin. Niet want dan say de man dat lek beer man, de moet keer met je. Mo kirne tine vrede de man de mo set tja. Zie dat plaka volk ne vrede de man. Luka man kwa samaka. Amana paides ma vanaf de man kos dom. Amana paides ma kezer besla da man for. Da mai verwacht ik tak dok dat de smoke man bigi welkom hier daar zijn weer pangin ka man. Uno de ina tempengel man. Dem chifu wasko. Bis van pengel bij takuru a boskoro giwa samaka. Ibiki boskoro go. De chinko koni. Het is een soft kan je daar kopen. Dat zei de lantisma. Samaka nanga de lantisma foto. Nanga de lantisma albina. Nanga de foto kisa ceremonie. Want daar is alles 3-4 maal duurder. En dat we kisa ceremonie dat zien. Dus je bedoelt eigenlijk, desmasang de gestationeerd in het binnenland moest je zo extra. Ja, als je dat niet wil, in potwa winkel naar Johnny Walanti winkel. Is zeer zijn prijs. In potwa lanti winkel naar Guyaba. In potwa lanti winkel naar Pikisle. In potwa lanti winkel naar Mafia. No man, nou mooi tori taki. In poteng tak des man dring was zo voor 40 follow to lek foto. Dan fos je look of des man. Ja. Dan denk ik niet, wat kan lolo politicus zo? Misap, ino doen net Jimmy volk, ino doen net Jimmy. Je gaat niet voor me doen. Je spreekt je met een lollipop. Maar tek je lollipop, maar dat nou wat ik niet heb bakayete. Omdat ik tali voor mijn kritiek tapi, als ik kusama kamus bij want zo 50 follow lek foto toe. Anders moet je ons een dubbel salaris geven. Maar dit is een handicap money in een goa. Tapsi dat ik kon daar een beer pangen go. Longo tek alle de pangen voor werk. Dat kan leven makkelijk zo. Je moet weggejaagd worden. If mina captain voor een dorp, dat ben ik niet maar dit is aan van niet ogri. If mina captain voor een dorp, dan ben je toch president van Pina met PPR katasibe tegen alle de chima van de. Ik heb pikistong. Jij chama chokken boto jo bombarderen mak me kagwefja. Ano kan alibino maksla voor nee sakba. Jo, in het kan bombarderen president. Mij kan bombarderen, maar if a man kan make me change the def angry. Van de man bombarderen, if he make me change of 5 jaar achteruit. Lopen open van klas naar klas. Omdat in een blakke man die een bamboe scoren in Suriname. Omdat ik voor akkoorderen money, dat je chego atrakonderen naar scoren. Dat Suriname, dat met 5 bonden zijn die corruptie. Dat wist de man dan de lopen over. Wat gaan we? Boeman go. Dat zo loopt dan. Dat sama tongo sweetie. Na zo blakke man makkelijk verhoord voor de gek. Look voor man, check dat van man. Dat man boy tak in tak. Wow.
Na Ramdin wan jump. Maar look Ramdin look you face. Ramdin just one moordenaar. De man dat tiris mag ban baby. So man dat make class op. De man dat tiris mag ban. Look at my face. Dit is wat lobby nestraal in a man. Dit is wat je liefde in een China chan face. Zo dat wan kisnes man. Dat man tongo sweetie. Blaka man makkelijk ook kiezen lek jogu visie. Geen visie om makkelijk op de materiaal voorgoende itwane. Dit is alle blaka man apparatus. Ja, want no, Ushitaki, Asane Wandel, de Abob minister, on alla den tembrunsi. Allemaal dat ja. De maak kies money nou toch? Asa dat niet hier. Ik kan naar mina de man met de kamoni. Alla minister, de man voor money. De chane saka money gide man. Dan nak kies de man. Ja, pardon. Bak, isa nila ina. Ja, ko no what if mere sampi taki no amone lusu gide minister dus ayadisi. Sampi nam lukuna Sampi. Sampi is een grappenmaker. Sampi, de katika mangon ene. 5 jaar dat bij me na tapse. Zo Sampi de man. Sampi moest rem asturu op. Meka gi masturu. Meka gi masturu wis wekas aba modwaro ko bomorama. Mori gerdes ma moest kies de money. Mino kampai wan. Zij de mim drink busta, omdat mina sama kada mim drink busta tap 100 kolo. Dan busta we terwapen toch. Busta wordt weggegooid in de stad. Kujaba min baie bijna 100 kolo. Mina man drink wan bumbu sani. Ino man baie wan bumbu ali. Si, if this man be prani. Wat is dit? Sakalesi. Mulai masaka alesi wana wagina 100 kolo. Kucharenga taxi. Ai. Min bay een pakje per reserva per kopondo. Min bay 50 kolo na chauffeur. Zijn blakama zo dan dat jullie niet een bakkerij kunnen openen. Zo keer kuwango. Blakama net tak kromanti moro, de mij tak Hebreeuws. En Blaka mane tak kromanti moro. Ala malagwa kerki de man tak Hebreeuws. Dat de pina no shit. Dat is mij tak da waren sabos. De man tak kromanti moro. Zo Hebreeuws in kerki. Je taxa dan mo voor. Waar heet met tak je met a blaka volk pina Sampi. Dit tak over asablim Sampi en mi be de Brunswijk met kobo herde. Mine wani in mi klas. Ino man kom op gasama karas. Ino man kom op gaju karas. No wa funu. So maro kos don da be pre moy anga de lanti waji. Lanti koffie. Lanti sukru. Tanga lanti pre de servenya da portis tu sei guasto negi wa bakwa. E kata Sampi. Sampi you na so maris door dat na je door voor mijn vrouw. Zo maar kom op Jono. Na je door voor mijn vrouw. Kom op Jono. 5 jaar de kulino pa je money na je door. Doe wat sani no Sampi. Doe wat. Mina Brunswijk met cowboy dan gido dat storos. Eenmaal je tak over Brunswijk. Dan Arke Brunswijk. Brunswijk is van titel. Brunswijk tak in een volksleider. There's no one volksleider dede. There's no kies van volksleider Brunswijk. Oké. Nino karama volksleider. Mortaki eerst bouwta bij je pisma. Na amano na amawa libi voor je pisma. Ja. Isap mina krin taki. Ja, mama tak in een volksleider. Mina was een leider, sorry. Mina leider was je baka verkiezen in amana leider. Maar sami sabi, amana nga bouta na enigste ma ina kondre sabi je pisma. Ja. No, als je sale saka van mau komoro biggie. En oké, president Taki, die en ben de minister en ben Bumoro Amoxi. Die en ben de president, nee, die en ben de minister. Bumoro Amoxi. Is dat Amoxi nou een minister toch? Dat wil ik zeggen, dat ben ik grap.
Maar in een grappenmaker, Amoxie een grappenmaker. Die ende de minister abi heeft to de ernstig Felician zat daar aan het kop. No de ernstig nou. Maar nu in Suriname als een vakbouwwinkel hebt gemaakt, heb je 2 korps. Je kan Amoxie altijd kritiseren, omdat je je eigen dingen wil doen. En die man is politieman, beide zijn politiemannen. Chan is een badkop. Maar wij vinden dat een president bekritiseert een minister. Omdat hij maar eigen... Maar in de bas van minister toch? Omdat hij nou een euro school, hij een euro minister van Justitie, maar hij kon niet doen wat hij hebben wil, omdat Felician aan het kop was. En nu Amoxie mag dus wanneer hij controle, want hij controle Ching, hij controle Melissa, hij controle Srefi, hij controle minister voor Justitie. Maar Felician deed het. Daarom was hij beter dan Amoxie. We kijken naar je. Niet alle mensen zijn dom. Nu als het staat als een bakbastaat heeft gemaakt, gaan alle ministers hun weg en hun wegen op. Nu als Suriname als een bakbouwwinkel heeft gemaakt, gaan alle ministers hun wegen, hun weg, hun straatje in. Jij hebt het gezorgd. Dus je schuld aan Amoxie, je naar president. A president hebben eigen korps, a president nog geen Amoxie, a president nog geen Adjoka. Ja? A president nog geen Adjoka, maar bij de euro minister voor Justitie. Maar bij de euro sheriff om een stoten aan is. Alla des masante do ogranga mama want do ogribaka. En boy taken pa. Ik had alle mensen weer willen vernederen. Ze aan we maar vernederen. Nou, akisa kaas, akisa makti, akkola potentapen. Maar hij is gekozen door het volk. Ja. Hij is gekozen door het volk. Omdat die man tong lekker is. Suma president. Ja. Een man tong ook switty. Dan mag kisa volk. Oké. Nou. De man taki PL. Taki enowani. Ene begi. Enowan de onderminister moro. Je sabi taki president bem aksama e famawani tu onderminister. En abe mag aan P. Brunswijk kun opspraak op Brunswijk tak over my dead body. PL bestaat er niet. PL nooit nog bestaan. PL was een kerstbal, een plastic bal. Na Brunswijk bij Blaswijk. Ano true man. Mama zetel mama de mami. Arkino 2010 PL was 60 zetel. Je zegt dat zelf 2010. Ja. Maar na 2010 la faya de machiri. Na Brunswijk bij show dit op de baka. En Brunswijk bij is zo achoge. Ama pleti. If ama be arki dadang adodo eerder. Nooit bronto no be fura money. Inam rokoko, sumana bronto, sumana ramdin, sumana bronto. De mano srana man, de mano sam nexus na. Maar bronto le kom meisje aan mij toe. Je tak bronto tori. Sumana man. Bronto taki in de onschuldig rapport ook kadorosi tak in de onschuldig. Aan mij nee swalanya ne mek apresina. Ama bij furu aan mij furu swalanya ne mek apresina. Ano kang. Ano soma de man, te de man zit ook door dede, dat is terug door tien café, si de man dem tien moest kom op die de criminele daad of de moest tango goede door de no mag fado, dem doe dat de met terug zo'n tien café, si blakama wane de blakama do, maar alla de distance, Japanse partij hem doe de man heeft geen one trust maar een leiderschap, aan mijn broers en team. Zo mijn hart zit ook klaar, ja, mij terug bronto. Dus aan mij leren maar voeren. Land of en money, land die gaat betalen. Zo de mij leren. De mij libi vrij naar land die money. Na sosra na man doen, dat
Sommige haar dus toch 50 jaar in de assemblee. Dan begin ze maar van bedo man. Zo dan begin ze maar van don. Man, ade wong jo be poten dape. 50 jaar. No man. Man, amas ma be poten dape to. Zo dus na man don. Dat je failli money laat ma fakon. Ala mong. A fakon ma ekoti money aan de do next year. Zo dan. Oh, schamek de standaard schaf af. En je moet altijd zo bij de vakman leiden. Lakas man. Hoe borkeerkie. Na first klasse beleden voor eigen volk. Borkeerkie. Kijk wat hij dan. Blakama de tak. Kromati moro. Blakama op keerkie. Allemaal wat tak Hebreeuws. Maar maar je tak over Bronto. Maar in hoeverre boen taki Bronto taki verzoening moest vinden plaats onder de politieke leiders. Mama sap taka voor een beetje money. En verzoening nog komt. Net Ramos rota man. De man is op voor man. Laat je me babes maar de man af voor man. Ama no go do next. You never me. Mi noni akole do se do asanto. Mi noni mi barka noni do te iets voor jullie. Dus in het tekas a verzoenings. Alle de verzoening. Voor Bronto. Nou, Bronto aan verzoening omdat dat zit ook was straffen. Dus de man voor begin money maar de man was roto. De man was roto. Oké, dat ujere you. Plus, PL no bede een partij moro. PL de klaar ik ba. Na Brunswijk, langa te dadanga do de bara. Maar liep de man, make de man fado, make de man go ser warong. Liep de man, katong japaman, katong roja of na paman karesa. Ino mama de man, I'm for you. De in plain man kamatori in paime. Namas no come jari assemblee. Vier van mij dacht ik was geen commando, ik was assembleevoorzitter, ik was minister, omdat het volk stom en dom is. Deze volk is hardhorend en dom om je antwoord. Nee! Nou, als je mama lek yogi in de assemblee. Als je mama lek gayadin in Asranang regeringshuis. Maar zo zwak is er man. Je kunt me voeren eerder dan we man zijn rokotranga. Dat met wat je nou? Van yogi kan de as. Van yogi of de mannen. Ze zijn volksvertegenwoordiger. Van een voerman of vertegenwoordiger volk. Pik me. Effectief om mijn En mina voerman van een vertegenwoordiger. Effectief om mijn grond. Hoe is dat mogelijk? Hoe zijn mensen zo stom? Hoe zijn we zo blind? Hoe brein is zo? Sanas brein. Wat kan je din kan doen? Wat kan je din? Wat kan je din kan doen? Heel groep volk. Wat Sampi. Wat tak des map si palivini. Dan het is wel lanti wagi amane poti. Het is lanti boto. Isa oma sa fotape. Isa oma sa fagoyaba. Dat is de madre Fernando sa no se bayan diri. Terwijl in Goyaba moest apwa lanti election de des mam pa wa sakalisa srek body lecture. No so den des map de bosalaris. Ja, no so in paides ma ala yari. dus dat we taki de bunkop winkel sa channel set up no de drape na binnenland. Ah no, give blakas ma. Van de kade winkel. Give me. No, you next. Me no, you. Let's go for this. Meer te wan oranje. Ja. Iets van oranje gezien. Dus dat ben no abi. Wees ama pot oranje week na so for false ani sa de man ma sergi blakaman. Man nanga de ma voor om mijn money. De ma voor om mijn money, de ma om mes alla salsa des man ma buy, de ma maxi fem. Dat de santis bonji miti. Ada patent paket. Si so na sama ka.
Dat is maar dong, dus mij denk dat de mal op den. Na sansa no bumoro de man sen kiyo. Na sansa no bumoro de mij kiyo. Zij de man e kiyo money alamo. Zij de man e pai des malamo. Yes, gides ma paket sa. Ger pesisa de kuli no ma seri. Aardappel no ma safu. A jongens merik. Kunnen vloog no bomo. Dat zei de juden. Omdat die mannen zijn VAP. Ze zijn een handelarenpartij. Sansa de mannen ma seri. Om een jaar gaan ze een pakketten voor je zetten. Voor de verkiezing. Dat je ook weet niet, want Blakasma les je altijd doen op brokken. Op die show, wat tatoeage, boro, weer is chilek, nou mij wakka voor tanga saskin. Dat je mij nek best break voor hem. Zie? Zie oro yarita? Blakama nak batra brokken na je foto. Nou, aan de colline zit op straat oro yari. Akule sparen money. Akule sparen money voor Pina in Mars. Inom stem die de man. Lief de man. Wie is wat meer we tak doen, dus dan de map winkri man, no, die zijn gratis. Maar ook ook je next gratis. Ja, de food basket tak. Food basket na afval de molai in de plakasma. Ja, de sapat plakama de zin. Na sa verval. De man ook kare food basket, de kare verval basket. Dingen die vervallen zijn kan je aan plakama geven om te eten. Dat moet makkelijk zijn, we zijn stom. We kiezen voor u. De kiezen die je, laat maar op kiezen die Pina. Als je doet zo net toch? Boom vergeven van Maulai voor Giro. Nengere funya. Na food basket dia tak kita. Ja. Boom vergeven je nyang. Rommels. Luku. Kom tak leider dede. Want ala kon man stem die NDP. Ja. Saya sa no de. De tak de afta ti fu sani. Fu bauter sa mus go akrutu. Want dat zij de smart NDP moest bij biggie money omdat afvallen gobera man. Ja, men tegen is zo. Is ramdin voor kom bepaald. Zomaar naar ramdin voor kom bepaald. Die wat malek dodo. Stem ik ook. Zomaar naar een kron professie moordenaar. Moment zo sani de mai ook voor zo spoiti voor het bis dat die met begu blaka mau spiratori go doro no go spoiti zo maar de mau kiru. A confet no boki so purus mana nak verkepte vergat de mau kiri. En na confet na voor de mas nog voor de smaak ramadin. Na gewoon de mau verkepte. Amas nog voor de smaak. Taiwan ingrego sa stem di NDP de gia adati a paket dati. Uno sribi no luko bunko po. Wis fadiri me ku pinapina daw be NDP sto baka na e wai puru na noto. Mo gwe ara. Kelantangi. Ja. Wis fawe pina. E pumata yung bere voor jari, 5 jari. Die wan VAP. No ma uno go tek no wan spoiti. De ma op moment so sani dana der ma dana di statita. Sma mus go anta so fudis na dati na desre po spoiti na vergeef. Next sabe duk ba na COVID. COVID no bo kir so fudus ma da desre kires. Uno forgiti des ma bel takito. Takem panobe aps en panobe aba COVID da spoiti adede do. Akisa siki adede. Dus asem brudu dati fu a COVID de ma abete. Amadra madin sa sto da be. Daarom ik dit dat niet van elkaar no was elkaar. Dus no kiro neng ra ka fala ki den kan sto no mo. Dan met dus maar nog 6 dagen vel houden. Nek ala sa isa no do de manesha ta ka 28 seater van o. Oké. Ama 38 zetel van de maar mi kan gama advies begin in te pakken. Ramadin, Matura, begin je patotos in te pakken wat je bent zo weg. Het volk is dit dan. En ik motiveer het volk. If you want Pina, if you want them to like say passie, if you want go strippen, you want bos grunto, happy stem die dem. Oké, we round af. Va rapport zo taki in 2024 de man van cocaïne moro ala de trajari. Maar sap taki die bouta ben de amakti. De schrijfman die si Matura. De man ben tak over veiligheid. Die si dat die lukuti de na de no in e yere de man moro in e si de man. Papa toda. Je moet gewoon in een Matura luisteren. Je ziet dat Matura passada fancy.
Toch, dan mij taka man op de morobu minister. Mevrouw Matura. Omdat de man, omdat ze nas ma breni. Ze nas ma breni met den tak Matura na morobu minister. Jim Tori. Matura be da morobu minister defensie. Den zodat hij pakje be verlepsen. Matura be de amoro minister defensie, den zodat hij mo ger jonkie wa castratis. Misschien zodat hij haar kan herinneren. Amoni van lekker na sarama. Matura be de amoro. Luister, Pino, tek me pa camera, toch? Nee. Matura be de amoro Nee, beste minister Want if you take me defensie. pa camera, ala de me ku televista mo, jij me no want that. Matura be de Me amoro. so you if I take it pouring. Nee, ano de. Matura. Ja, man, zeg. Matura be de. Nee. Me pegi on me kun sanita if you take it pouring. Ja, is Want mij lijkt u goed. outside Is goed, staan. is Dus goed. mijn vrede is ja vrouw kom begi na lessen de meteen. Dat zei je. Jullie zijn bang. Jullie zijn niet eerlijk. Lisa, Jullie zei dat zijn ik met dat niet zo. bang. Ja, Jullie maar zijn ik bang. ben niet bang. NDP zelf. NDP zelf zijn bang. Ja, is goed. Is goed. Ik ben Ja. nooit bang. Waarom moet ik bang zijn? Ja. Dus op tak na ete voor me, afvallen kon je de mama's me. Zij dan moet ik bang zijn. Matura na 4 maanden ben je weer borgo. Als ik kon leen, het is een termijn die is maar van jou zit staan. Matura ben de beste minister voor defensie. Dus zodat hij no bonja associations. Abo mek dus zodat ik kwekkie de eigen nyang. Abo mek dus zodat hij naar de eigen uniform. Maar je kan het niet, je kan geen moord. Non-stop als mij concert. Ik concert. Grens, dingen. Hey, naar de cocaïne op de mangai show. Dus maar die zijn leeg, deze mensen zijn gevaarlijke dingen. Jullie moeten gewoon niet voor ze stemmen. Komen jullie terug naar partij voor je behoor. Constant als mij dacht voor grens. Bij zodat crossing is zodat. Bij voor met de man kwekitenya, met de man en ja zo. Sara, zodat hij nog ben ja zo'n visie, zodat hij nog ben ja associations. No, zodat hij lijkt top ramen in de tasbaro. Top ramen de man in lijkt in de tasbaro. Kami wakabaka matura. Mi wakabaka rekeren. Dus madam. Oké, we gaan taf. De commissie maar stemt op Matura. Matura ne bemachtig van minister Kos. Matura moest volksvertegenwoordiger zijn. Matura moest liever assembleevoorzitter zijn. Matura moest den jumpen in de assemblee, tik chant op hun vinger. Maar nee, ze zijn op een missie. De komt bankroet, de kon leen wat money den praten, want afvallig nog geen niks. En je gaat ook niet zien. Jullie moeten gewoon voorzichtig zijn. Gewoon voorzichtig met deze VAP. Het gaat je gelijk met de grond maken. Die moet ook over veiligheid. Die moet ook over drugs. Voor drugs de maar verder. Maar zelfs je vindt maar voor drugs, maar die naam maakt. De handelaars die naam maakt. Na de man drugs je vindt bakka. Die mannen willen eren voor hun geld. Die mannen VAP, die mannen zijn handelaren. Alle handel doen ze. Tanga libis masruk te mij handel in. Dus je me volop kom bakka uno ja. Uno di jou bipino. Uno di jou van volop kom me volop kom gratis ja. En dan mij lip bigi moro no. De man afgot ik 1800. Dat blakka massa ko boro ja. Broeder van de kreef 1800 aan nyang. Hoe zei je? Kerkie me kama kolesi. Kerkie tak tabla kama de defo so abembom. Tabla kama ne do next more wakti fa de def abembom. En no tabla kama is dan tapuko. On picoletin man ko. Ei singi. Tabla kama sto tabo kes mo ko anjonko. Momento tipo de namase amanes pa. Hoe zei je? Kerkie lera bla kama tak de defo so abembom. Je gaat in een wat? Pedago? Paradijs. In een paradijskaart. Temi de fosi mo kono paradijs ne me vinagro jate. Da blaka mas stupid soda na kay wakti artis apatere taki. Waarvan ano sa tak apatere polo pa baywan yung preek. Vrouw. Apater e preek. Amo ba yung preek vrouw? Amo pater ko ke aso ano lo ba malab ka do? Gado ne basta.
Gia man. Yo kies problema ales Pina maar probi na de sma. tak gado ne bosta. Ako ne bar ne degi gado ma ala de fel grasenya. Abla kama hede Jesus Christus e pinale ko alata. Wa alata. E snapin wala nga rin acti 100 kolifano kise. Dodo iemand 20 krodo leg na huis gaan. Wat de man Maar stort. heel die aan mij Jezus. Ama saba baby van eerste bladje tot na laatste bladje. Ama sab ala golo. Blaka man, kom hier. Utrang een kerkie. Utrang een abracadabra. Utrang een bonu. Utrang een wisi. Maar we pina moro ala de volk. Dat zijn sagado ne arko. Dat zijn ne rokota pomoro. Dan moeten we een andere weg kiezen. Jullie moeten gewoon voor een andere fucking weg kiezen, blaka man. Blaka man arko. Blaka man ga kerkie. Want als kerkie moet lezen dat wanneer je dood kan, ga je in een paradijs wonen. Je bent al dood, maar kan je fucking mas opeten. Of je gaat gebrand worden. En je gaat niet weten wanneer je dood gaat. En nog een man is van allemaal. Nou misschien alla passie, want kerkie de lek van de kona ben bij op de man bij Shoko Kahina. Zo de man op de kerkie alla osso. Ablakaman dat is niet hoor. Ablakaman oefen voetak. Kromanti taal na ingi taal mora man tak Hebreus dan mek dama op kevier van de mij takje de kerk dan mag je pater de heilige geest is zo amana vervoer aan mij vervoer je wist a blaka pater begi you next nog sangai amana man do next you aan mij se komodi versag in gezin libi to pai papier again to buy one pruik geen vrouw nou dat aan mij knap geskeerd die blaka man nog leg op. Jullie moeten gewoon werken als die andere vrouwen. Tramai furo. De tramai voor baat moro no maar de Europa baat toe maar ono. We kruimelen. John protect bivrouw semper. John voor bivrouw jockey. Dat heb je nou. We begi gado heer de Jezus Christus. Alles aan voor gado sabi. Toch zijn we de laatste verliezer als Blakaman. Alla abracadabra blaka masabi, alla groviri, alla pouche fobono. Tako e pina. Dan is het ook kiezen van trapassen, sana trapassen. Op Mars dan begin roko, dag alle mensen, ik groet jullie. Oké, grand tangi dodo. En we promise taki ala wiki wo abdodo. Die mag ko herde. Ala wiki wo abdodo. Oké? Grand tangi. Mina mas mahor mi fala kaspoto. Ulipe ya pina nge ramal. Nai de mano bawa o sisra na une britmi. E feia pei bawa oso in a 100 jaar. Ide kakule lau. Ala de appartement na fama. Sei da ma bawa oso. Fama o yo de appartement fama. Da. Oké, grand tangi ito wale isi. En dan weet ik ook toe grand tangi dat de volgers nanga ding subscribers fube luka video disi grand tangi en te wantralis bakat ATM TV e barodi.